Je hebt er ook niks op te zeggen, op wie, op waarom dat je verliefd wordt. Je hebt daar niks over te zeggen. Dat is een stofje in je hoofd. Endorfine heet dat. En als dat vrijkomt, als je iemand leert kennen, als je, dan blijft dat 3 maanden lang blijft dat in je hersenen zitten. Daarom dat je zo de eerste 3 maanden het gevoel hebt van op een roze wolkje te zweven en je eigenlijk de fouten van de ander niet kunt zien. Maar vanuit dat standpunt kan toch iemand eigenlijk alleen maar op termijn tegenvallen. En lelijker worden. Vooral lelijker worden. Dat je na 3 maanden wakker wordt en dat je denkt, oh my god. Ik lieg naast een plork. Ken je dat, plork? Perfect lichaam onder rottekop.